2 uur gereden, denk ik. Stefan, hè? 2 uurtjes. 2 uurtjes. Vroeg vertrokken. Mooie tijd nu. Mooie tijd. Ja, ja. We zijn ook net terug van oogst. We gaan eerst even betalen. Even de tol betalen. Ik kan zelfs met Mastercard hier betalen. Ja, daar betaal ik ook mee. Maar we gaan naar Nagoshi, hè? Nagoshi. Nou, de laatste keer mooie vissen kunnen doen. Vorige keer, de afgelopen keer van de lus van groep 1, regende het ook veel harder trouwens. Maar toen zaten alle vissen nog buiten. Dat was wat minder fijn, maar nu is het binnen. En ze hebben dus ook nu net weer geoogst. Ja. Ze hebben vroeg geoogst. We hebben een afspraak gemaakt zodat we de eerste zijn voor vandaag. Nieuwe Nissai. De bestemming bevindt zich aan de rechterkant. Okay. We zijn er. Ja, maar dan zitten die in de andere bak. En dan vraag je het aan elkaar, hè. Nou, zoals ze zeggen, we zijn met Nagoshi. En die heeft hier enorme mooie vissen. En als ik het hier zo bekijk, we hebben natuurlijk ook nog grote in de bak zitten bij ons in de winkel. Je kan het misschien niet zo direct zien, maar dit is ook allemaal dat van rond de 80 centimeter. En als we hier in Japan kijken, dan zit je echt wel boven de 3.000-4.000 euro per stuk. Deze grote vis het althans. Hele mooie grote jongens. Nagoshi Koi Farm. Je moet er 2 uurtjes voor rijden, maar dan heb je ook al wat moois om te zien. Het is hier netjes, het is hier schoon. Clean, vriendelijk, mensen spreken ook gewoon leuk Engels. En je kan elkaar goed verstaan. Ik ga het even naar kijken. Ja, Stefan is ook gelijk voor Hans aan het harken geweest, hè? Aan het vissen geweest. En ik denk dat hier in de bal ook al wat zit. Want Hans is al helemaal geconcentreerd. We zijn bij Nagoshi. Daar hebben we weer 2 uur voor gereden. En ik heb hier nog even een paar prachtige eruit gehaald. Een Kojaku, een 3-staps. Er zit een klein beetje verdoving in de bolen, jongens, dus dan zijn ze wat rustiger. Maar moet je eens kijken hoe prachtig die patronen zijn. Ik kan het niet laten om deze toch hier te laten. Hier hebben we nog een hele mooie Yamabuki. Dat geel in het patroon is zo ontzettend mooi. Even kijken hoor, even scherp stellen. Ja, dit is geweldig. Ja, maar Boekie, ik denk, Bas, Sylvia, dat dit een hele mooie voor jullie zijn. Ik weet eigenlijk wel zeker. Dan hebben we een top vis. Dit is een echte nieuwe stijl, wat op dit moment de Mukashi-oogon erg in komt. Ik heb wat kleinere. Ja, Stefan die doet hem een beetje aan de zijkant. We kijken hier die schubben aan de bovenkant.
echt soort sinaasappeltjes. Even scherpstellen. Hele mooie vis. Ik denk dat ze zo rond de 70 centimeter zijn. Ik heb ze niet opgemeten, maar geweldig. Wat een vis, wat een vis. Plaatje. Maar die gaat mee naar de winkel en dan zien we het wel. Agos, je hebt ook een eigen winkel. Komen hier particuliere mensen ook nog de eigen spulletjes halen. Dus Tamasaba is een. Zijn ronde vissen. Ik zal ze even laten zien. En die ronde vissen, dat is hier echt in Japan wel een rage. Hier hebben we nog de kilivisjes. Daar hebben we ook nog een paar duizend van laten komen. Maar in Nederland is dat niet zo'n rage, maar hier wel. We hebben hier ook particuliere verkoop, dus er zit ook wat kooi hier nog in, wat tosai. En aan deze zijde hebben we de Tamasaba. Nou, ook wij hebben die in Nederland gehad. En ja, een stuk of 20. Leuk verkocht, maar ook wel. Ja, toch weer een andere temperatuur en waterkwaliteit. Dat het hier niet zo'n succes mee werd. Andere goudvissen. Dus alles wat vis is, dat hebben ze hier wel. Allemaal eigen kweek, sluierstaarten. Heel grappig. Sluierstaartjes. En ook hier proberen ze gewoon overal een stukje van mee te nemen in de handel. Wat kleinere Tamasaba. Dus geen goudvis, maar echt ronde vis, ronde kooi. Erg leuk. And especially if you don't know enough about fish, yeah. Because for us it's first time. Hans is helemaal bezig met een. Yes. Wat was het? Afrikaanse, Zuid-Afrikaanse vrouw in de discussie. En wij zitten lekker aan de otje, de thee. Helemaal op. Ja, helemaal op. Lekker de thee en even koffie. Dus de service hier bij Nagoshi is gewoon geweldig. Willy en Frans. Een mooie vis, niet te vergeten. Ja, we hebben schitterende vissen gekocht. Zo gaat het ook. Ja. Mijn wangen zijn helemaal rood hier van de spanning. Echt, we hebben topvissen gekocht. En echt leuk. Het is 2 uur rijden, maar dan heb je ook wat. Ik stond even voor de bak, ik denk. Ik ga niet kopen, ik ga het toch niet kopen, maar ja, dit kan je niet laten doen. Schitterend, erg tevreden. Top. Ken je die, Hans? Wat? Je houdt er niet voor onderwijs.
right there. Is de deur dicht? Ja, ik heb hem dicht. Oké, dan is het goed. Hoi. Hoi. Gaan tegen jongen. Nou, je neemt ze mee, maar vooruit. Vertel het eens, Hans, wat is dat? Ingrid. This is my next wife. 1 of 2? 2, denk ik. Give him a... God, krijg een handje. Moet je raden wat er langs is gekomen. En als je dan weet... 1 van de 8 in de tijd. Kom jongens. Ons plekje is vrij. Hé? Gaan we door? Achterin, 51. Dat is krap. Ja, het kan wel, maar... Jullie krijgen in februari hier weer een goede ontvangst. Ja, goede klant, hè, denk ik. Kijk eens gewoon. Nou, ze wilden dat we op 31 gaan zitten, dus daar. En aan de andere kant van de rare dingen. Het slaat net. Ik heb nu gevraagd, die gaat wel weg. Ik heb gezegd, je bent toevallig, hè. Dat is alleen 31 en 21, maar dan moet ik even de tafel moeten schoonmaken. Het is hier gewoon fris, of niet? Ja, het is minder warm dan in de... Ja, kan het iets nat zijn. Maar we kunnen... Stefan, we kunnen vast aan die kant wat gaan zittelen. Enkele mensen. Ik ga even naar de wc. Ja, maar aan het einde maar rechts. Gaan we jongens? Nou, leg maar eens eventjes uit hoe dat gaat. Nou, even wachten. Ik kom eerst even wat drinken. Ja, ja, maar ik had toch even... Eerst de Engels. Dus als je eigenlijk een van de andere filmpjes van mij gekeken hebt, dan stond een hele uitleg hiervan. Ik heb er allemaal geen tijd voor. Heb je niet zitten kijken? Nee. Nou, dan gaan we eens even kijken of we dat weer duidelijk kunnen maken. We hebben hier, nou, we kijken eerst eens even, wat is dit? Dan gaan we hier, gaan we weer terug. Kan, sushi, soep, needles, sluiten, dessert, drinks. Nou, wat gaan we drinken? Laten we kijken even die kant. Hebben we al wat die cola? Weer cola? Ja. Jij ook cola? Ja? 3 keer. Nou, dan maken we daar een orde van. De rest van die dingen, dat zijn orders.
Stefan, wat ben je aan het klooien? Nee. Wou je het erover hebben? We waren bij het benzinestation om te gaan tanken. Maar hij vond het te duur. En toen moesten we eerst gaan pissen. En ijs, je zei het. En toen zagen we heel lekker ijs. En toen waren we zo al op de snelweg. Overdonderd van de ijs, van het ijs. Dat ik gewoon weer de snelweg op ben gereden. En dan moesten we dus tanken. En normaal gesproken geeft hij aan hoeveel kilometer hij nog kan. En hij staat de afgelopen 10 kilometer staat hij al op. Het bestaat in Japan, maar ik denk dat het staat van ik rij op damp. En je bent niet goed bij jou. Zoiets. Dus we hebben de kachel uitgezet, het licht is uit. We zien niks vooruit, hoor. Kijk maar, het is gewoon mistig. Maar we hebben het gevoel dat we goed gaan. En anders gaan we zijn gelukkig met z'n zessen. Dan vragen we zo'n klein Japannetje en dan duwen we die auto gewoon er naartoe. Vind je niet? Toch moet even, ja. Maar moet toch maar eventjes. Klein beetje airco aanzetten. Mensen die niet geloven, even kijken hoor, of we hem in kunnen zoomen. Zo sturen. Er staat echt zo'n... Boven het dak hier heb je de kilometers van vandaag, 3846,64. En daarboven, doe het maar met Google Translate of wat dan ook, maar daar hoort te staan de kilometers. We kunnen straks ook wel laten zien als we getankt hebben overmorgen, als we gevonden zijn. Door, joh. Duw door. Gaat ervoor? Duw door. Gewoon gas geven. En gewoon gas geven. Dat is een klein dingetje. Ik doe de credit, voor mijn credit. Een happy eten bij All You Can Eat. Althans, ik denk dat het daar staat. Maar we gaan binnenkijken. We hebben al wat ervaring op dat gebied. Lekker eten. En we gaan lekker daarheen. Gauw naar binnen. Want we hebben reuze honger. Of de deur goed zit. Ja, leuk hè? Kan zo? Of je kan zo? Rock you! Achtergrondmuziek.
Daar gaan we naartoe. Soepjes, bouillon, alles is voorraad. Stukjes ei. Lekker, lekker, lekker. All you can eat. Wat wil je eten? Al het drinken zit er ook in. Nou. We gaan eens aan de slag. Hier nog ijs. Gaat helemaal goed komen zo. En je kan een pannenkoekje bakken. Ja. Het is hier niet eens zelfbediening. Wat ben je allemaal aan het doen, Stefan? Ik ben je pony aan het veranderen. Ben je pony aan het veranderen? Een aflinger. Ik vind dat toch eigenlijk een beetje... Nee, dit is geen aflinger. Dit is Fries. Nee? Een stukje haflinger. Weet je hoe het smaakt? Nee. Nee, niet? Dat proef ik zo wel. Oké dan. Dat was een interne lachje. Ja, lekker hoor. Groene cola. Yummy, yummy. Moet je nog suiker spelen? Laat maar niet doen. Laat maar niet doen. Uit de tijd, hè? Busje komt zo. Zie je, de automatisch open. Mooi zeg. En dan gaat erin zitten. En je gaat automatisch dicht. Hup, volgende patiënt. Ga achter elkaar door. Kom hier uit de trein. Automatisch open. En de mensen staan hier netjes in een rij te wachten. En dan gaat het weer dicht. Netjes op het rijtje. Hup, hier zijn twee erin. Hoef je toch jezelf geen taxi te hebben?